Gentil Antonis woonde met zijn gezin 100 meter verder dan de gemeenteschool, in een huis dat nog steeds bestaat. Het is de huidige Louis Teunkestraat nummer 6. Antonis woonde er vanaf 1880. Hij was vrederechter van beroep, maar vulde zijn vrije tijd met dichten, zingen en componeren. Hij componeerde bijvoorbeeld Mijn Vlaanderen heb ik hartelijk lief. Tientallen van zijn gedichten zijn op muziek gezet. Zijn bekendste werk is Ik ken een lied, op muziek van Willem de Mol, waarvan tienduizenden exemplaren zijn verkocht. We slaan nu de Arkevest in. Die blijven we volgen tot we de Basiliekstraat nemen richting Kanaal. Ondertussen kunnen we luisteren naar Ik ken een lied, van Gentil Antonis en Willem de Mol.